Dag designers in België. In onze eerste video deze week hebben we laten zien hoe dat je via Creative Cloud Files bestanden kunt delen met niet-Creative Cloud gebruikers en feedback kunt krijgen door middel van de commenting features die daarin verscholen zitten online. In deze video ga ik u laten zien hoe dat we eigenlijk vlotjes kunnen gaan samenwerken met andere designers. Dus een andere manier van samenwerking tussen Creative Cloud gebruikers. Hoe gaat dat in zijn werk? Ik ga daarvoor opnieuw naar de Creative Cloud desktop app gaan, die ik hier open heb staan. En ik ga naar het onderdeeltje Your Work. En ik ga dan vervolgens onmiddellijk naar het wolkje hier aan de rechterkant. Dat hebben we ook bekeken in onze eerste video. Dus dat is eigenlijk dezelfde weg dat we volgen. Maar nu gaan we een keer gaan kijken. Oké, ik ga terug lokaal een keer kijken naar de Creative Cloud files en een map aanmaken die ik dan met andere Creative Cloud gebruikers wil gaan delen om vlot bestanden uit te wisselen met elkaar, design files en dergelijke. Goed, ik klik hierop en dat brengt mij naar de Creative Cloud files. En we gaan een nieuw project opstarten, dus ik ga dat hier Super Duper Tele Project noemen. Heb ik het goed getypt? Yes, Super Duper Tele Project. Eventjes kijken bovenaan. De map is gesynct. Vervolgens ga ik erop rechtermuis klikken. En dan vinden we daar een optie weergeven op website. Dus een snelle weg naar de website van Adobe en naar deze map online. Dus ik ga erop klikken. Dat brengt mij naar deze webpagina en we kunnen zien, ik zit hier op Creative Cloud, bestanden, Super Duper Tele Project. En naast de naam van uw map zie je daar een icoontje staan om users te gaan toevoegen aan die map. Delen komt daar in een tooltip bij. Zodra dat ik daarop klik, krijg ik eigenlijk twee opties. Ik kan mensen uitnodigen. Of ik kan een koppeling gaan ophalen. Nu, die koppeling ophalen, dat is ook wat we gedaan hebben in de eerste video. Dus ik verwijs u graag naar deze video door middel van de pop-up die je hier ziet. En dan kunt je die gaan bekijken op ons YouTube-kanaal. Maar we gaan nu de eerste optie gaan verkennen. Uitnodigen. Dus ik klik op uitnodigen en dan zie je dat we deze keer eigenlijk een e-mailadres kunnen ingeven. Nu, om het zo vlot mogelijk te gaan laten verlopen, is het wel belangrijk dat je over het e-mailadres beschikt dat die mensen gebruiken voor hun Creative Cloud account. Kan zijn dat jij over een ander mailadres van hun bedrijf of een persoonlijk mailadres beschikt, maar dat is niet noodzakelijk het mailadres dat eigenlijk gekoppeld is aan hun Creative Cloud account of hun Adobe ID. Dus dat vraagt je best eventjes na, want anders krijgen ze gewoon een e-mail met daarin deze uitnodiging om te gaan samenwerken en dat is ietsje minder rechtlijnig. Beschikt je wel over het mailadres dat aan hun Adobe ID gekoppeld is, dan krijgen zij daar een notificatie van op hun desktop of op hun smartphone als ze de Creative Cloud app geïnstalleerd hebben op hun smartphone bijvoorbeeld. Superhandig, krijgen ze daar direct een melding van en kunnen ze die ook heel gemakkelijk daar gaan accepteren. Anders is het via de mailbox dat ze die ontvangen. Dus je gaat hier eigenlijk gewoon het mailadres gaan ingeven. En dan hebben we hier nog een optie die we kunnen kiezen. Kan weergeven of kan bewerken. Bij kan weergeven hebben die mensen geen schrijfrechten in die map. Dat wil zeggen dat uw bestanden dat je daar inzet, dat die veilig zijn. Ze kunnen die niet deleten, ze kunnen die niet overschrijven en dergelijke. Ze kunnen die wel openen. Maar bij het opslaan gaan ze een melding krijgen dat ze die ergens anders moeten opslaan, want ze hebben geen schrijfrechten in die map. Dus uw files die jij deelt met hen zijn dan safe. Nu, als gezegd, nee, iedereen is gelijk voor de wet in dit project. Dan kiezen we voor kan bewerken. En dan kunnen die mensen uw bestanden overschrijven, maar ze kunnen ook bestanden toevoegen aan die map. En dat is natuurlijk wel belangrijk als we echt vlot willen gaan samenwerken met elkaar. Dus maak de juiste keuze, kan bewerken of kan weergeven. En vervolgens klik je hier op uitnodigen. Zo simpel is het. Je hebt 100 GB opslag in je Creative Cloud account. Dat is niet weinig.
Dus daar kun je wel al wat projecten in kwijt. En dat wordt altijd onmiddellijk gesynct als daar saves in gebeuren of als daar bestanden aan toegevoegd worden en dergelijke. En nog één tipje, als mensen files zouden overschrijven of deleten, geen zorgen. Als ze die zouden overschrijven, is er hier altijd de map verwijderd. Daar ga je die kunnen terugvinden en weer terugplaatsen. En als ik een keer eventjes kan gaan kijken naar een file die ik bijvoorbeeld bij telewerktips hier had gemaakt. Oké, kijk, ik heb hier een PSD-file staan en als we op fileniveau gaan kijken, aan de rechterkant zien we de tijdlijn. Daar kunnen we op gaan klikken en dan zie je eigenlijk alle versies, vorige versies, van saves van die file. Dus zou er iemand bijvoorbeeld die file overschreven hebben, en dat was niet echt de bedoeling, dan kun je naar die versie gaan zoeken die nog de juiste was bijvoorbeeld. En dan kun je gaan zeggen, oké, ik wil die een naam geven of ik wil die gaan bookmarken. En dan kun je die gewoon terugplaatsen of opnieuw saven. Right? Dus er zit wel een vorm van time machine in of backup en dat is heel handig om overschreven files te gaan terughalen. En ook verwijderde files kunnen we dus gemakkelijk gaan terughalen. Dat was ons tipje. Als je in de penarie zit met je projecten, je zit op iets vast, aarzel dan niet om contact op te nemen met ons. Wij hebben experts in huis die je snel op weg kunnen helpen. En wij zijn steeds beschikbaar voor korte one-on-one sessions, een half uurtje of een uurtje. En dan gaan wij graag met u een keer uw probleem gaan bekijken. Dat kunnen InDesign files zijn, Photoshop files, Illustrator projecten, you name it. We have the people en wij kunnen u zeker vlotjes verder helpen. Tot de volgende video. Bye.